Ik ben zendeling in naam van Global Rise. En dat doe ik nu ongeveer een half jaar en ik ben zo dankbaar voor deze baan. Charlotte Visser is een van de meer recente medewerkers. In haar jeugd heeft ze in Polen gewoond en dat komt daar nu goed van pas als taalteamleider Pools. Verder stuurt ze ook het Engelse Instagram team aan en het Nederlandse Instagram team. Ik denk dat dat ook wel heel erg helpt in mijn werk. In het helpen van mensen om God te leren kennen, om bij God te komen. Zo kreeg ik laatst ook een chatbericht van een hele lieve vrouw. Een paar weken echt intensief contact te hebben gehad. Hebben we heel veel mogen praten. Hebben we heel veel mogen uitleggen. Heeft zij heel veel mogen vertellen. En is ze echt in God gaan geloven. Ik ben Jelle Kaptein. Ik ben er een van Kees en Mieke. Van Kees van Joachim van Eilt. En ik werk bij Stichting Global Rise. Ik ben hier terechtgekomen via een andere Urker, Jan Schraal. Het werken voor een zendingsorganisatie is heel bijzonder. En ik zie het echt als een voorrecht dat ik iedere dag bezig mag zijn met het verspreiden van het evangelie. Ik ben op weg naar Diana Visser, een van onze vrijwilligers. En ik ga eens vragen hoe zij het bij Global Rise vindt. De deur is altijd open op Urk. Volk? Ja, hoi. Hey Diana. Ik was benieuwd of je iets kon vertellen over wat je precies doet voor de Global Rise. Ik ben bezig voor Instagram en ik bedenk elke dag eigenlijk een onderwerp voor Instagram om te plaatsen in de stories. Vandaag is er een story van hoe gebruik jij jouw talenten? Hoe kan ik mijn talenten zien, ontdekken? En dan proberen wij antwoorden te geven. Hoe doe je dat dan precies? Eigenlijk is het heel eenvoudig. De kleine ligt naast me en ik start de laptop op en het is chat openen en dan de vragen antwoorden. Eigenlijk doe ik het altijd op mijn telefoon. Het is heel snel. Ja, veel makkelijker. Ja, het is even zo'n minuut en dan druk je hem aan, dan plaats je story. Kijk, en zelf zit je ook altijd achter Instagram of Facebook, dus het is heel makkelijk. Het is 2 minuten werk, de story plaatsen en andere mensen zijn er blij mee. Een van de steunpilaren van het werk van Global Rise is Betty Kroneman. Zij was al vanaf het begin betrokken bij de organisatie. Ik ben in 2004 ziek geworden en daarvoor had ik een heel intensief leven. Ik had een hele fijne, mooie baan. Ik ben Martin Visser toe gaan helpen met het opzetten van die Facebookpagina, de Engelstalige. En door de jaren heen ben ik steeds meer verknocht geraakt aan het werk. Ik heb net een traject afgesloten met een mevrouw in Nigeria. Ja, dat was eigenlijk heel mooi. In de loop van de cursus dacht ik van, ze weet heel veel, maar ze weet ook heel veel niet. Hoe zit het nu? En toen bleek dat het een ex-moslima was. Dat ze via de radio het evangelie had gehoord. De Heer Jezus min of meer op de proef heeft gesteld of heeft getest. Ja, ze zei vanaf dat moment weet ik 100% zeker dat hij er is en dat hij me wil redden en dat hij me wil leiden. Ja, wat ik voor mezelf ook heel erg bijzonder en mooi vind, is dat mijn beperkingen, want ik heb een chronische ziekte, ik heb een hele zwakke gezondheid, ernstige fysieke beperkingen, maar dat al die beperkingen dit werk gewoon niet in de weg staan. Global Rise is een zendingsorganisatie, die is opgericht door Martin Visser. In onze tijd in Thailand hebben we verschillende kerken gesticht. Hier loop ik naar boven met de meubels om de huiskamer leeg te maken, zodat we daar de kerkdienst kunnen houden. Het begin van Global Rise, dat was eigenlijk toen ik in Thailand begon met door de Bijbel heen te twitteren. Toen ik het op plaatjes begon te zetten en ook wat andere dingen begon te plaatsen, ging het nog veel harder groeien. En werd het zelfs eigenlijk de grootste Bijbelpagina op Facebook qua bereik. Met per maand tot 50 miljoen mensen die berichten voorbij zagen komen. Dat was zo bijzonder dat eigenlijk terwijl ik in Thailand zit als hobby ernaast, dat er iets zo groots ontstond. Dat ik dacht van de Heere God geeft me hier iets dat moet verder uitgebouwd worden. En daarom ben ik teruggekomen naar Nederland om Global Rise op te richten en uit te bouwen. Om niet alleen die tweets en die Facebook berichten de wereld in te gooien, maar ook verdieping aan te gaan brengen
En mensen de gelegenheid te geven te reageren en daar weer op in te gaan. Deze week nog doe ik mijn computer open en staat er 1 aanvraag van een man uit Somalië. In heel Somalië zijn zeker geen openlijke kerken, maar je vraagt van waar kan ik God aanbidden. En diezelfde dag een meisje uit Tunesië die tot geloof gekomen is en zegt van hoe kan ik in contact zijn met christenen. Dus we zien hoe de Heere God dit werk gebruikt. Het kantoor van Global Rise is in Oldebroek, gevestigd aan de Elzenweg, dus in een industrieterrein. Hier komen we bij elkaar om te werken en in de zomermaanden kunnen we ook lekker buiten zitten. Een van de dingen die Global Rise recent heeft ontwikkeld is Kerk Digitaal. Hiermee willen we onze ervaring in het online zendings- en evangelisatiewerk aan de kerken in Nederland aanbieden. Tegelijk proberen we kerken te helpen om online present te zijn op social media, op webpagina's. En we gaan graag samen aan het werk. She Rises is ook een onderdeel van Global Rise. En Gerdina Korf is hier de teamleider van. Sinds 2 jaar nu ben ik betrokken bij het werk van She Rises. Dat is onderdeel van Global Rise. Eigenlijk op een hele bijzondere manier ben ik erbij gekomen. Want ik had er totaal geen ervaring mee met hele computer en internet. Maar ik was al een tijdje aan het bidden of de Heer mijn tijd op wilde vullen met dingen die ik mocht doen tot eer van hem. Toen werd ik gebeld door een vriend en die vroeg of ik misschien een blog wilde gaan schrijven voor She Rises. Ja, ik dacht, ja, dat is helemaal niks voor mij. Zo afstandelijk allemaal. Maar ik denk, ja, je bent er wel voor aan het bidden. Ze hadden al een Facebookpagina. Ja, op de een of andere manier ging die zo goed. En werd die zoveel gedeeld en bereikte hij zoveel mensen. Dat ik dacht van, wauw, ja, met internet heb je best wel heel veel bereik en groot bereik ook. Ik heb dat echt gezien of de Heer daar zijn zegen overgaf. En op die manier echt, dat is heel snel groeide allemaal. Dat we gingen van 5 naar 10 naar 15. En momenteel zitten we op 700.000 volgers. Ja, ook bij veel vriendinnen die zeiden van nou, dat Engelse dat is allemaal zo moeilijk en ik snap er niet zoveel van. Dus toen zijn we de quotes gaan vertalen naar het Nederlands toe. We merken gewoon aan de opmerkingen die we krijgen, de vragen die we krijgen, dat vrouwen er echt door bemoedigd worden en gesteund in hun relatie met de Heer. Dat is She Rises. Ik ben heel blij dat we in een redelijk korte tijd zien dat er een organisatie is ontstaan met meer dan 500 vrijwilligers. Grotendeels uit Nederland, maar inmiddels ook van over de hele wereld. En allerlei verschillende mensen die dragen hun steentje bij. Soms alleen maar door te liken wat anderen op de pagina gezet hebben. Anderen door met mensen in gesprek te gaan over de Bijbel of door mooie dingen te maken. Door creatieve nieuwe manieren te verzinnen om het evangelie te verspreiden op digitale manier. En dat is denk ik de kracht van Global Rise. En we hopen dat nog veel meer mensen daarbij betrokken gaan raken. Storm en golven vrees ik niet, in de morgen zing ik mijn lied. In uw liefde reist u mee, u bent de rust als het stormt op zee. Oh, oh, u bent de rust als het stormt op zee.